Hallo, ik ben Nettie Friesen von D'Friesens en ik zie hier met een paar van mijn vrienden op. We troffen äant al mehrere Jahre terug, aber ein Jahr terug. Wir waren so auf onze Schepp Reis, oder nicht onze, wir waren alle top op eine Schepp Reis. Eine Plautdietsche Musik, een Schepp Reis met Edward Klassentop en wie aus D'Friesens. En da Menschen von über die ganze Welt, würde ich sagen, waren durchgewast. Und da waren zwei von denen. So, nun merken wir heute ein Jahr von nun nach einer Schepp Reis down und dachten so, wir würden ein bisschen uitvrouwen, was von der Ferien Schepp Reis hat, ihr interessiert und was sie davon dachten. So, Margaret, wirst du einmal Eier auf so eine Schepp Reis gewast? No, dat weer mijn eerste mal. Und du, Lina? No, wie ook mijn eerste mal. Ik was sehr excited. Okay. So, was bracht ihn dazu, dass die einig waren, dass die wollen auf so eine Schepp Reis fahren? Well, mijn cousin wir zo'n Schepp Reis gewast en zij vertelde me zoveel goud ervan en zij zei wat veel concerts du je was weer en wat veel zingen en redenen en wo allemaal zij dan weer aan London gefahren, dat had ze schmak geloten en bloß de ganze reis wie ze schon gewast en zei ze, ik wil dat ook zo proeven. So, ik werd me einig, ik wil dat ook doen en dat is wat ik deed. Und du, Lina? Ik had niet van wat wörtlich gehört, wo scheint dat wir, aber dat wir wörtlich sehr scheint. Wir bloß einfach brav genug, um dat mal uitvingen. Was interessiert dich das Dalste von dieser Reise? Das große Schepp oder was wird dich das Dalste interessiert? For me, dat ik would zijn de concerts, like the singing en de redners wat te weer, dat we bloß zeer helpvol, dat we bloß zeer schijn. Ik vreed me immer te jeder concert en dan dat zeer schijne eten wat we op dem Schap, dat we bloß zo'n fijne restaurants en especially mijn favorite weer de buffet restaurant, daar we zoveel soorten eten van verschillende landen. Ik mijn Mexikanische eten en van een Dalmaya steden. En dat we bloß zeer schijn. Dat legt ik ook zeer. Und Lina, was interessiert dich das Dalste? Mir interessieren die Programms, die Plautdietsche, ook sehr, de Engelsche ook, aber die Plautdietsche besonders sehr. En al die friends wat einer da können merken en eine Sache, wat van onderscheid wie ein Mensch, so sehr schön. Sehr gut. Ja, mir ging dort auch schon, all die verschiedensten Menschen sein von über die ganze Welt und dort so viel Plautdeutsche werden, Yes. was da auf so eine Reise kann kommen. Wir sehr, eine sehr gute gesehene Zeit. Und was würde ich sagen, wären die ganz beste Tiden, die Sendungen, das, was einer auf Englisch würde sagen, die Highlights oder die Höchstpunkte von der Reise? Ik would nog waar zijn die programs, dat du in de concertroom, dat we voor mij weer dat ganz beste. Noch beter als auf das Land abfahren in die Länder sein? Yes, dat we ook zeer schijn, dat we zeer schijn wo we op de insel wären en kunnen er zoveel zijn. Aber du magst zoveel mensen zijn en zingen, dat heeft zich zo schijn. En dat ging zo schijn. En dat weer voor mij one of the highlights. Ja, dat wil ik ook zeggen, sehr schön, dat zingen, dat de Plautdietsche, especially, ik kan ook Engels verstaan, maar dat Plautdietsche, we sehr fan. En dat we kunnen God's creation zijn. Like, al zijn dingen wat hij heeft en zelfs door je merkt. Had je überhaupt jemals gegrillt auf der Schepp? Wird irgendwas was grillerig boven? No, never. Nou, voor mij ook niet. Dat we bloß wunderschön. Und so, das hieß sich, dass wir bloß alles sehr gut, aber wird noch was der nächste sehr gut wird auf der Schepp? Dat schap, alles weer, ik geloof alles weer zeer goed wat we deuten. Bloß wat mij treurig merken deut. Ab een, wegen ze ich maar einmal sehen, dit wie ons latste Programm. En morgen wird wir bei Miami kommen und dann soll wir von der Schap rauf.
Oh. Dat is wat mij treurig maakt. En dat even je weer alle zeer schijn. Du wären je nog andere mensen aus onze groep. Hoeveel hadden we in onze groep? Dat wären in de Seel- en Singgroep wären dat niet bij 500 mensen. Ja, ik Ja. had zo verstaan, ja. En dat we bloos zeer fijn. En zo wie weer de 5 deel mal, niet zo? Ik Op denk de ja. Schepp Reis. Zo deze, wat je nu kent, dat is een beetje langer. Zo dan wordt het niet ganz so schön so traurig zijn dat het de laatste programma is, niet? Nee. Die hebben dit maar 7 deel op de Schepp, zo. Yes. Ik heb ons een klein beetje langer dat schijn gaan. Ja, dat is zeer goed. En ik geloof 7 deel worden niet te lang zijn. Sehr gut. Sehr, danke schön. Als je nog eerst wat anderes, wil je toeroeden dat andere mensen zullen ook op zijn reis voaren? En waarom yes. wil je toeroeden? Ja, ik würde sagen, die sollen mal sein, was wirklich Gott seine Creations ist und wo viel Programms da gebracht worden. Und that's sehr fein. Ja, same hier. Ik reed ook met een vrouw nu. Zij zag dat some van de beelden. En Janke had dat ook. En ik zei, zij worden bloos zijn. Dat is bloos zeer fijn. Ik zei ook voor couples, like voor bevriende lied. Du wordt zo'n fijne leer gebracht. En voor kinderen opbrengen en alles. Dat we bloos wunderschön. Ik geloof voor meest alle families, of voor alle families, wordt dat zeer fijn zijn. En dat is wat ik de mensen zei. Wanneer je dat zelfs kan, komt met. En dat is veel schöner als wat we ons voorstellen kunnen. Ik had mir dat niemals so schön voorgesteld vorher. Sehr gut. So, nu weet je, dat is een zeer schöne tijd door. En deze Frues hebben twee mal zeer schön gegaan. En wanneer ik recht verstehe, je wel een bad maat, niet? Yes. So dan weet je, dat is wirklich een goede ding. Wanneer die zum tweeden mal wel voaren, dan. Ja, en wie als die Friesens, wie waren er ook zijn. Dat is de plan, wanneer God zo wil. Dan willen we ook zijn. En we hopen, we krijgen ook een deel van jullie te zijn.